Vast Lucifer 2012. Maar voor het zoiets is, wil ik hier een dankwoordje uitspreken, maar tegelijkertijd ook een welkomstwoordje naar ons vrienden van Vastelovensgezelschap De Noeders, ook een aanvuring van onze prins Riem de Eerste en zijn twee adjudanten Ruud en Martijn. Welkom! Tevens wil ik welkom heten Vastelovensvereniging De Boerengrond met uw boerenbroedspaar Mout en Mike en uw getuige Ruud voor een gans jaar Vastelovensvereniging de Ketelers. Veel zal gaan tijdens alle activiteiten die wij zullen gaan organiseren. Voordat we daarmee gaan beginnen, moet er wat ruimte gemaakt worden. Ruimte zodat Vast Lucifer dadelijk uit die hellepoort tevoorschijn kan komen. Ik wil nog een vragen om de ketting, het slot van de poort af te halen, zodat we ruimte krijgen en ook dadelijk voor kunnen gaan stellen aan onze nieuwe Vast Lucifer. Ik zou zeggen, start de muziek. Onze nieuwe Vast Lucifer is een man dat we heel veel van echt een lampje zal laten branden. Onze nieuwe Vast Lucifer is een man die op stijl, maar ook in Tegelen en op de hei, denkelijk heel bekend zal zijn. Onze nieuwe Vast Lucifer maakt een tegelspleitje zoals we dat de afgelopen weken hebben opgebouwd, helemaal compleet. Wat een pleitje is het motto van Vastelovend 2012. En wij als Vastelovensvereniging De Ketelers zullen zorgen dat dat pleitje gans compleet gemaakt wordt en dat er weer een feest gebouwd kan worden in die steile hel. Dat doen we samen met Vastelovensgezelschap De Noeders, Vastelovensvereniging De Boerengrond en Vastelovensgezelschap De Meerpier. De temperatuur in zo'n vriendenkring is alleen nog maar aan het toenemen. Hier bovenop de buurt is het bijna niet meer te houden en ik weet zeker dat onze Vast Lucifer de achter in die hellepoort staat er helemaal klaar voor is. Hij staat klaar om er op stijl, in Tegelen en op de hei een geweldig feest van te gaan maken de komende dag, maar ook de rest van dit jaar. Ik wil u voorstellen aan onze nieuwe Vast Lucifer 2012, André Brown!
versierselen die heeft ze het strikje hebben we die even schoot gedaan. Want dat is wel van belang. Want in de Vos Lucifer, dat moet er gewoon goed zijn. Maar om te laten zien, dat stoten mag, hier op stijl, maar ook af en toe een tegel of op de hei is. Daarvoor heeft u de scepter nodig. De scepter die het teken van macht is van een heerser. En die scepter, die kom ik te gewoon wel verhandigen.